Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Renault en HP. Goedenavond en welkom bij het Formule 1 magazine. Vandaag blikken we onder meer terug op de grote prijs van Japan. Verder leidt Takuma Sato ons rond in zijn geboortestad Tokio. En oud-wereldkampioen John Surtees stapt weer in de Honda uit de jaren 60. Maar nu eerst Juan Pablo Montoya. Afgelopen weekend spraken we iets langer met hem dan normaal tijdens een Grand Prix. Mooie gelegenheid om het seizoen de revues te laten passeren, want het is een teleurstellend jaar voor de Colombiaan. Zijn laatste voor het team van Williams. You came from America, then you came to the world of Formula 1. You were expecting certain things about Formula 1 when you came here. What are the fun parts? There's a lot of fun parts in it. You know, I love being in Formula 1 and it's a lot of fun. Racing is good, you know, atmosphere is good, yeah, it's nice. What are the not so fun parts, except from talking to us? Talking to you, no, it's just you. No, it's okay, you know, there's a lot of PR work and stuff you gotta do, but hey, it's part of the job. Is criticism fair in Formula 1, in your opinion? Do you say that people who criticize you for what you do on the track have a reason to do that? I don't know, I don't care really. I don't put too much attention to what people say, you know. If they try to, I think if a criticism is to help you out, it's good, but you know, if it's just to wind things up, I don't really put attention to it. So you read something and then you know they're right or wrong? I don't read that much, to be honest. I don't really put attention. It's pointless to put attention to all the bollocks they say. If you look back so far on what you've achieved, are you happy about that or not? Yeah, I think I'm happy. You know, it's a shame we could achieve a lot more, but you know, we've been quite lucky in some of the ways things have gone. But hey, it's motor racing. You can't always expect to do good. You know, even if you try, you know, things go wrong. Like this year, the car is very uncompetitive and can't do anything about it. You say something about the car. In my opinion, that car should be your idea. Is that correct? What do you mean? You should be the guy telling everybody in the factory, hey, listen, if we're going to start building a new car next year, I want this, I want that, I want that, I want that, I want that. Is that true or not? Doesn't it work that way? It doesn't work that way at all. You know, a team designs the car. That's why they got people like us to drive. They got people to design it as well and build the best car they can do, and we're supposed to drive that car. And you know, last year they did a good job. This year wasn't so good. You must have a reason. You must have an idea on what you want to change on the car. Well, yeah, I mean, if you have more downforce, it would go faster. Yeah, but you know, the reason, you know, the job is finding more downforce. Is it all about those? Is it not about specific smaller things where you say, I want a different angle on my front wheel suspension, on the wishbone, to want it more forward, more backward? Doesn't work that way? No, not at all. Oh, it's motor racing. Yeah, but some people tell me that a certain guy called Schumacher talks that way. I want this on my car and I want to change that on my car. So is it him talking or the press talking? I think it's more the press talking, to be honest. You know, I don't think, you know, in geometries and stuff, you know, you work in the weekend with the team and you can tell them, you know, change springs, change stuff. Yeah, but that doesn't make the car a second quicker. If the car is fast, whatever you do, you still, you know, even, you know, if you do a bad job with a fast car, you're going to be second or third. If you do a good job, you win the race. You do a good job with a bad car, you're fifth. If you do a bad job, you're 10th. Or even further back. So it's really up to the car. So it's basically fine-tuning what you do during a weekend. Fine-tuning with you and your mechanic. You fine-tune with the engineer and then it's up to the team to design a better car. Juan Pablo Montoya dus duidelijk niet tevreden met zijn auto. Of hij dat wel eens met zijn overgang naar McLaren, dat horen we straks. Met 1,2 miljoen inwoners is de Japanse hoofdstad Tokio een van de grootste steden ter wereld. En de Tokio-Yokohama-agglomeratie, zeg maar de randstad van Japan, is met ruim 27 miljoen mensen de grootste. Eén van die Japanners kent u, Takuma Sato. You don't have much time to back in Tokyo nowadays. You must feel very relaxed, you know, come back to the hometown. Today is interesting. You can go to the shopping and having some interesting Japanese food. It's great. En ook Takuma Sato krijgt gewoon een broodtrommeltje mee naar zijn werk.
This is a bento box. Very, very typical way to express driving in Japanese. It's very unique. 3 parts of lunch. Een topattractie in Tokio is de Tsuyiki-vismarkt. Dagelijks wordt hier 2500 ton vis verhandeld. En daardoor takelt Japan jaarlijks zo'n 10 miljoen ton vis uit de oceaan. Dat is maar liefst 15% van het wereldtotaal. We're here at Sencharin store in Tokyo. And the clothing here is very, very unique. I think it's very stylish. I do enjoy the shopping when I come back to the Tokyo, but mainly because the sizes, clothing sizes are in European to me, it's too big. But here it looks like it just fit me, so it's great having here today. Alle grote multinationals hebben een vestiging in Tokio. Daardoor heeft de stad alle moderne faciliteiten. Well, this is a city where I born, living in here a long time, and you can get everything in here. Food and shopping and clothing and exercise. You can see everything. Tokio heeft zwaar te lijden gehad tijdens de Tweede Wereldoorlog. De hoofdstad vielen door bombardementen meer doden dan in Hiroshima en Nagasaki na de atoombom. Toen de oorlog was afgelopen had Tokio nog maar de helft van het aantal inwoners van 1940. Daarna is de stad razendsnel opnieuw opgebouwd en heeft het zich ontwikkeld tot een van de grootste en modernste steden van de wereld. Sato is in elk geval blij met de stad zoals hij nu is. Nowadays, I think Tokyo is growing up massive. One of the big, important city in central the world, but also having a great scenery as well. In de 17e eeuw was het niet meer dan een vissersdorpje. Maar in 1868 was keizer Meiji er verantwoordelijk voor dat Edo werd omgedoopt tot Tokio. En daar werd geboren Takuma Sato. Afgelopen weekend zat David Coulthard bij ons in de fanmail. Hij signeerde een officiële McLaren cap. Op www.autosport.nl kun je meebieden op deze cap. Maar nu eerst de prijsvraag. Dit keer gaat de prijsvraag over Takuma Sato. Welke coureur werd vervangen door Takuma Sato vorig jaar in Japan bij BAR? Was dat A. Jacques Villeneuve, B. Jenson Button of C. Olivier Panis? SMS SBS A, B of C naar 4600 of bel 0909 8333. Deze week maak je kans op een reis naar de Grand Prix van Barcelona in 2005 met Gebo.nl. En een van de 6 PlayStations 2 met de nieuwe game Formule 1 2004. Weet jij dus het antwoord? SMS dan SBS A, B of C naar 4600 of bel 0909 8333. Terug nog even naar Juan Pablo Montoya. De nieuwe circuits waren hem niet altijd even goed gezind. Getuigen een 12e plek in Bahrein en een 5e in China. If you look at the season so far, we've had a couple of new tracks like Bahrain and in China. Which one to you? If we just look at those two, what are the better ones? They're different. Bahrain was a really nice circuit. Facilities that are a little bit smaller than Japan. Than China. China are just over the roof, everything. But it's nice to see the circuits like that. They're fun to drive and stuff like that. Would you call China a more serious track than Bahrain? No, I think driving-wise, both tracks were quite good. China, I think, was a bit longer. I think both had his difficulties to set up the car, and both were fun. So here we are, Suzuka. Everybody says this is a real driver's circuit. Explain to the people at home on the couch. Why did I call this a driver's circuit? Well, I think you need to have a lot of confidence in the car, but at the same time, if you have a good car, it makes your life easy. You look like a hero. If the team manages to work with you and get a good car, then you go through the fast corners pretty easy. But if they haven't, and your car is really hard to drive, then you have a bit of a nightmare. They call it probably a driver's circuit because it's quite fast and everything, but it's more of getting the car right than anything else, from my point of view. I think. In F1, everybody says, "Oh, you got big balls, or you don't." And I think it's more of how, if you get a good balanced car, it just makes life easier. You know that this track's been designed by a Dutchman, eh? Has it? Oh, that's why it goes underneath. And yeah, okay. No, it was Mr. Hans Hugenholz Senior who did it. All right, next stop will be Brazil. What is good about Brazil? What is good about that track? Because it's the other way around.
Brazil, it's being the other way around. Was it Dutch as well? No, okay. No, Brazil is fun. You know, it's a fun circuit as well. It's very bumpy, and you know, it's got up and down, and it's quite slippery. You know, it's an interesting track. When you made your decision to go to McLaren for next year, everybody said, Jesus Christ, what the hell is he doing? Because those cars are not working. Now, times have changed. The thing seems to work, so must have been a good decision then. Whether it was working or not, I think it was a good decision, to be honest. People think that it might be difficult for you to get along with Ron. Do you need to get along with him or not? I get on with him pretty well, actually, at the moment. You know, we met quite a few times, and he's a really, reasonable person. It seems quite a lot of fun. What can we expect from JPM? The last couple of races of 2004 and the first one for next year. I don't know. You know, the last 2 races. I'm asking you, you know. I don't know about next year. This year, you know, it's hopefully we can get a couple of good results in. You know, if we can get a podium for the team, it'd be nice, and you know, just get on with it for next year. And talk a lot to the press. This year, yeah. Keep talking, keep going. En toen had Juan Pablo het wel gehad. Hoe hij het er vanaf bracht op Suzuka, dat zien we straks. Op 2 augustus 1964 maakt Honda op de Nürburgring zijn debuut in de Formule 1. De Brit Ronnie Buckingham valt uiteindelijk uit met ophangingsproblemen. Al een jaar na het debuut behaalt de Japanse constructeur zijn eerste overwinning. Richie Ginter rijdt in de slotrace in Mexico naar de zege. Eind 1968 besluit Honda zich terug te trekken uit de Formule 1. In de jaren 80 keert Honda alleen terug, maar nu als motorleverancier. Na een wat moeizaam begin behalen de Japanners grote successen met McLaren, Lotus en Williams. 71 overwinningen later trekken ze zich opnieuw terug. Dan wil men terugkomen met een compleet eigen auto. Jos Verstappen rijdt de door Harvey Postlethwaite ontworpen Honda. Maar als hij overlijdt wordt ook dat project afgeblazen. Begin 2000 test Honda achterin de BAR van Jacques Villeneuve een motor. En ze zijn terug als leverancier van Jordan en BAR. Afgelopen weekend voor de Grand Prix van Japan kwamen enkele voormalig Formule 1-coureurs op Suzuka in actie in de oude Honda-wagens. De Fransman Jacques Lafitte kwam in actie in deze Williams FW12 van Nelson Piquet uit 1987. De Japanse pionier Satoru Nakajima reed in zijn eigen Lotus 100T uit 1988. En de eerste Japanse Formule 1-coureur die ooit op het podium terecht kwam, Aguri Suzuki, reed in de McLaren MP47 van Gerhard Berger uit 1992. Alle 3 de bolides werden aangedreven door een Honda-motor. En tenslotte kroop John Surtees, wereldkampioen in 1964, 70 jaar oud, achter het stuur van de Honda van Richie Ginter. Jack Ploy trof John Surtees, wereldkampioen op 2 en 4 wielen op het rechte stuk. I was, I think, still in my diapers when you were doing this. You may have been, yes. No, I had started, of course, I had motorcycles first, rather like Hondas, motorcycles and cars, and the car I was going to drive today is a car which I drove in 1967. Unfortunately, it has a few problems. Now, whereas you're the only one who was world champion on motorcycles and in Formula 1 cars. I believe there is somebody else coming up. Well, Valentino Rossi, he's doing the same thing on motorcycles, and so he also has a rather an interest in four wheels, so you never know. He has a sort of ability which perhaps he'll do it. Okay, it's time for you to drive another car. Have fun. Well, I think I'm going to get the earlier car, the 1.5 liter car, so I've got to see if I can fit in that now. En nog topfit reed John Surtees enkele ronden in die historische wagen. Wegtrekken met wielspin. Graag tot zo. Of. Het podium in Suzuka gaf uiteindelijk een vertrouwd beeld. Een Schumacher, nog een Schumacher in dit geval, en Jenson Button. 2 van de 3 stonden er dit jaar regelmatig. En Ross Brawn was de dirigent die het bij Ferrari wederom voor elkaar wist te boksen. De start van de wedstrijd, in tegenstelling tot wat heel velen dachten, was compleet droog. En Ralf Schumacher komt goed weg. Maar ook de Renaults waren toch weer lekker van hun plek gekomen. Met name Fernando Alonso was degene die in het begin nog wel aan kon klampen.
Jensen Button en Takuma Sato komen goed weg. En Takuma Sato moet in het begin Jensen Button voor zich dulden. Later weet hij hem er dan wel voorbij te krijgen. Olivier Panis was heel licht gaan trainen. En was hij dus degene die als eerste binnen ging komen. Ja, het was voor Panis tevens zijn laatste Grand Prix. Hier nogmaals het moment waar Takuma Sato besluit om het leven van Jensen Button en zichzelf niet al te zuur te maken. Want hem was vooraf door teambaas David Richards gevraagd: jongen, hou hem er niet tussen. Geef Jensen lucht als het nodig is. En wacht op jouw moment, want wellicht dat dat nog komen gaat. Sato wilde natuurlijk heel graag in zijn thuiswedstrijd. Prachtige gevechten met onder andere Rubens Barrichello, Juan Pablo Montoya. Daarbij ook nog Kimi Räikkönen en Jacques Villeneuve. Want het tempo van Villeneuve was zeker niet tof te noemen. Webber is een van de eerste uitvallers van de wedstrijd. Hij baalt, maar het kon niet anders. Well, it's the right hand side of the cockpit. After 6 or 7 laps, it was starting to get incredibly hot. And we don't know why, but it was unbelievably hot. And we got to the first stop, and I was hoping it would. I thought if the temperature stays the same, maybe I could live with it, you know. But then the temperature kept getting hotter and hotter and hotter, and it was just like a unbelievably, hot water on my skin, and it wasn't fuel. There was no fluids in the car, but there's something. The heat on the seat was incredible, so something was coming through the seat. Helaas voor Webber de problemen dus met de temperatuur van zijn auto na zijn goede kwalificatieoptreden. Langzamerhand werd duidelijk dat Rubens Barrichello niet van heel veel achteraan echt zomaar naar het podium zou kunnen rijden. Vorig jaar was hij nog de held, maar nu was het knokken en knokken geblazen. Maar dat was het voor meer mensen. Wat te denken van dit moment waar Giancarlo Fisichella aan de binnenkant voorbij raast aan Juan Pablo Montoya. En Fisichella ging wederom op weg naar belangrijke WK-punten. Dit is de samenkomst tussen Rubens Barrichello en David Coulthard. Het insturen van de Casino Triangle bleek te moeilijk voor de schot. De Braziliaan zat er al tussen en zo ging Coulthard met een lekker rechter voorband naar binnen. En kwam Rubens Barrichello met een linker voorwielophang binnen. Het werd nog even nijpend voor Ferrari, want op het moment dat Rubens Barrichello binnenkwam, toen kwam ook Michael Schumacher binnen. Voor Coulthard bleek het overigens ook een te kapotte voorwielophang te zijn en dus moesten beide helaas de strijd staken. Barrichello werd doorgestuurd door het team van Ferrari. De rust en kalmte was er wel. En daar was dan de stop van Michael Schumacher. Even later trof Jack Ploy een bezweten Coulthard achter de pitboxen. Was it too hot for you? It's very humid out there, so it's quite hot. So I'm not long out of the car. So obviously disappointing, but I can't complain too much because Rubens did what I did to Ralph in China, and it just wasn't possible. Rubens said the same thing. Unfortunately, this happened. Yeah, that's unfortunate, but we had a good race up until that point. En zoals gezegd, in China was het hem reeds eerder overkomen. Toen was Ralf Schumacher het bokje en kon Coulthard zelf wel verder. Nu is het Waterloo voor beide heren. Michael Schumacher deed het eigenlijk allemaal niet, want hij was eindelijk weer in zijn echte vorm. En dus gaf Schumacher rijles in Japan. Gemiddelde snelheid 218,5 kilometer. En vrijwel stapvoets kwam hij langs zijn collega. 14 seconden rijdt hij los van Ralf. Button wordt derde, Sato vierde. En het gevecht tussen BAR en Renault lijkt gedaan in het voordeel van het team van BAR. Uitvallers dus Webber, Barrichello, Coulthard en Baumgartner. En Jensen Button heeft dus nog 1 race de kans om voor BAR Honda een race te winnen. Kimi, it was an exhausting race. It looks like a Malaysia Grand Prix. No, my car was very difficult to drive all the way through. Okay, the last set was better, but otherwise it was very difficult, so it made it more hard. And is it because of the lack of track time? Because we had a very strange weekend here that everybody had a little bit problems with the setup of the dry? Yeah, I guess that's the part of the reason, but at least we scored some points, so that was good. Was it planned to have Taku on the podium, or was this the maximum, you think, 3 and 4? It's so a very good result. Different strategy for both cars, just to see second, 2-stop, 3-stop. And, it's just the way it fell. Taku dropped back a little bit, but very pleased. 3rd and 4th there, and that makes us a pretty strong second place in the championship, 16 points ahead. Only a victory for Jens in Brazil. That's necessary or not? Well, now we can afford to take a more adventurous strategies on some things now because, hopefully second place is secure with that. Today it was full concentration and watch for Ralph. That was it mainly. Look forward and then I can see the sort of times every lap once, and that's enough as an indication of where we are. As he pitted early, then it was clear, but you still have to keep pushing, and it's easy to do mistakes. There was a little chance of a shower during the race,
So you never know, and you have to make sure that you get as many cushion in as possible. Do you go with good faith in your car? A lot of people, they're afraid of Michelin. Maybe they didn't bring the right tires. You know Michelin brings the good tires for you. Does that give faith and, okay, let's go, let's do it? We have circuits where it is difficult and we know it's difficult, but here it was pretty clear and straightforward that we would have good tires for, and the choice was very straightforward. Confidence is never a luck for me. I can go in the car and be there straight away. So in a way it suited myself actually quite reasonable what happened today. Congratulations. Een aantal jaren geleden reed Mieke Hakkinen al eventjes in een DTM-wagen. Maar de kans lijkt nu groot dat hij volgend seizoen definitief achter het stuur van een Mercedes gaat zitten. Er was dit seizoen enige speculatie over de terugkeer van de Fin in de Formule 1. Maar hij heeft die plannen uit zijn hoofd gezet. De wereldkampioen van 98 en 99 heeft in het geheim een test gedaan op Oschersleben. Wie weet zien we hem in 2005 definitief terug in de DTM. Dan werd deze week de Formule 1 kalender voor 2005 bekendgemaakt. We beginnen net als dit jaar in Australië op 7 maart. Dan de oversteek naar Maleisië 2 weken later. Op 3 april rijden de bolides voor de tweede keer in hun carrière op het circuit van Bahrein. Voorlopig zal op 17 april de Grand Prix van Frankrijk worden verreden. Hoewel deze wedstrijd wellicht nog van de kalender gaat verdwijnen. Meteen al een week na Frankrijk verhuist het hele circus naar San Marino. Maar ook voor Imola geldt dat de wedstrijd nog geschrapt kan worden. 8 mei Spanje, 22 mei gaan we naar Monaco. En de grote prijs van Europa op de Nürburgring moet nog een plekje krijgen op de kalender. Maar zal waarschijnlijk tussen Monaco en Canada gaan plaatsvinden. Canada kan op 12 juni een bezoek verwachten van Bernie Ecclestone en consorten voor de wedstrijd al daar. En Amerika vindt normaal gesproken een week na Canada plaats. Maar ook voor die race moet nog een datum gevonden worden. Voor Silverstone ziet het er wat minder rooskleurig uit. Hij staat op de kalender, maar of we er ook terechtkomen, geen idee. 17 juli Duitsland, 31 juli gaan we naar Hongarije. En op 21 augustus, de allereerste grote prijs van Turkije, vindt dan plaats in Istanbul. Op 4 september zitten we in Italië en op 11 september is de tweede back-to-back van het jaar. Een week later dus op het circuit van Spa-Francorchamps in België. September 25 verhuist het hele circus naar de andere kant van de wereld, naar Brazilië. Om op 9 oktober nog een sprongetje te maken richting Japan. En de laatste van de 19 wedstrijden zal zijn in China. Maar ook daarvan is de datum nog niet bekend. De FIA beslist in elk geval voor 10 december aanstaande over de twijfelgevalletjes in de kalender van 2005. Een belangrijke dag morgen voor deze Jenson Button. Hier zie je hem in een Williams. Dat is een wat verouderde Williams als er zo naar kijkt. Maar de vraag is, komt hij terug in die Williams? De Contract Recognition Board gaat morgen bepalen of Jenson Button moet blijven bij BAR of mag gaan strijden bij het team van Williams. Tot slot nog wat beelden van het leukste Formule 1 volk ter wereld, de Japanners. Hello, good morning. Hello, good morning. Smile, good morning. Hello, good morning. Tot zover de uitzending van vandaag. Volgende week zijn we er weer, dan vanuit Brazilië. Met de vrije trainingen van de grote prijs van Brazilië. En wellicht iets heel moois voor Robert Doornbos. Wil je tot die tijd op de hoogte blijven? Kijk dan naar www.sbsautosport.nl of controleer tekstpagina 450. Dankjewel, tot ziens.
programma werd mede mogelijk gemaakt door Renault en HP.